Hoe lang kom je hier al? Van 65 jaar oud. Ik ben op 84 geworden, 15 oktober. 15, dus dat is al een hele leeftijd. Maar je klauteren nog steeds hier naar Boppers is maar... Ja, maar de vlag rijdt nog, ja. Hoe vaak kwam je hier om de klok te leren? Wat? Hoe vaak kwam je hier om de klok te leren? 1000 keer, 12 worden, van tonen. Ja, elke dag? Ja, maar slok wordt een dag over net komen, maar om 4 dagen moest ik je wijzen. Want dan moesten we weer opwonen. En dat weer iets, hè, zwaar werk. Hij moest meer opwinnen met de Hans, is maar. En dan doen we alle gewichten door de hele toer heen, vanuit de tweede etage in de onderente. Dat we alle balstien en busjes met beton die op worden leverd. Ja, we hebben nou wat oorzaak maken. We hebben een paar slipkoppelingen hier maken. We hebben een ketting met gewichten bij. We hebben 2 motorkussen bij elkaar gefundeld. Ja, het is een hartstikke mooi oerwerkje van 1864. Ja, die wil ik wel intact houden en ik wil ik op die het afscheid kennen ja, is maar voor zijn functie. En mede toch al die trappers die je hier heeft jongen, ja, dan is het eigenlijk vind ik het net verantwoordelijk om zijn man nog omheen te sturen. Dus dat kan je mooi zo oplossen. Maar ja, als je het leren, dat mag je kleren, ja. Ja? Oh, ja. Wat is er zo bijzonder aan dan? Rustig beginnen. En dan krijg je bim, keer bim, dat is het mooiste. En dan komt de bam. En dan moet je denken, derop horen. En dat red ik altijd. Ja. Maar ik was moest ik altijd leren. Dan moet je zo'n wel een kwartier leren. En maar rustig beginnen. En, ik ken het, zeker, maar dan blijft het wel lang genoeg, ja. Maar ja, ik ben wel enig, ja. Als je al niks aan doet, dan wil ik Steve. Ik ben maar van buiten ook Steve, hè. Goed, denk erom. Ja. En doe je eerst even wat oefeningjes? Ja, voor de televisie ik. Vijf op week. Ik kwartier niet om. Veel van mij nou is het altijd. Zo misschien was nog. Maar daar blijf goed bij. Er komt steeds meer mee op de televisie ook houden, nou, maar dat weet ik helemaal niet. Ik ken alle kanten om, ja. Ja. Ja, hij is er altijd. Hij is er bijna mooi vergroeid zijn, we willen zien het dorp. Dus ja, dat is wel spietig dat je een machine zijn duistig programma neemt of halveren. Aan de andere kant, we denken goed om hem. En dat vind ik wel wichtig, zeg maar. En ja, het is zo. Ik kom het wel te missen. Dat zeker. Zeker wel. Dan kom ik je nog wel. Dat zeker wel terug in. Ja? Nou, dan moet je vast binnen, hè? Dan ga ik pistool op, maar dat zeker wel niks worden. Maar ik ben net niet om een hele dag op een stoel te zitten. Bezig gebleven.